Welcome, Tweeling mensen. Het is de maand van oktober. Niet vergeten, eind oktober transit alles. Oktober is de maand van reorganisatie. Zodra je komt tot het eind van het jaar. Nou, de maand van oktober brengt heel veel nieuws, informatie, maar is goed voor jullie tweeling. Omdat geld zit goed voor jullie tweeling. Geluk met geld in de maand van oktober. Nou, de beste huis is je tweede huis. Je vijfde huis. 10 van Pentacles is in de vijfde huis. Maar is zo, het says jullie moeten je family financial gaan helpen. Als je schoonmoeder is een Leo of je moeder is een Leo, moet je deze persoon financieel gaan helpen. Deze persoon is in heel veel financieel problemen. Dan zien wij in je gelukshuis, de negende huis is je huis van geluk. Heel veel geld komt terug naar jullie tweeling, omdat die gaat recognize dat je maagvrouw hebben heel veel geld genomen. Sommige van jullie Istanbul gaat je helpen om some sort of a new start te krijgen. Dus de tweede huis is met geld. Nieuw contractual overeenkomst komt voor jullie. Je contract wordt verlengen, dus dat is goed. Problematische situatie is in de huis van de 8 huis. De 8 huis is dat de geheim van de weeskal en de scorpion is nou boven water gekomen. Dus de weeskal en de scorpion had some soort van geheim. Ouden werkt samen met elkaar en onderzoek is nou geplaatst op de weeskal en de scorpion. De laatste huis is de huis van de waterman. Problematische situatie met een jong kreeft. Kom op voor jullie tweeling, oké? En als jullie kreeft, als jullie tweeling was getrouwd met een jong kreeft, je kwam achter dat deze jong kreeft had een affair met een jong maag, oké? Dus mensen gaan nou recognize dat deze mensen hebben in some sort of a problematic situatie. Misschien deze zijn je kinderen. Dus als je hebt een maagkind en een kreeftkind, there is some sort of a problematic situatie, an issue. In the house of family, there can some sort of a scheiden waar en daar kunnen ook relatieproblemen en sommige van jullie some sort of uitspraken over als een kind komt terug naar huis of niet. Beoordelen over some sort of a scheiding of scheiding come out. Je eerste huis zit goed. Sommige van jullie dat had geholpen om een huis te verkocht of te verkocht of te kopen. Het is ja, oké. Dus heel veel van jullie was in je hoofd. Krijg ik een nieuwe contract? Krijg ik de offer of wat ik heb geofferd aan een huis? Het is ja. Dus alles wat mee te maken met werk, home, je huis, je werk, je stability in het world. Het is een ja. 44, 2 keer. De veer van staven. De veer van staven is zeer positief. Alles dat heeft mee te maken met je werk en huis is zeer positief. Dus als je wil een nieuw huis gaan kopen of je wil gaan zoeken een nieuw huis of je wacht op informatie over een nieuw huis, het is ja. Als je wacht op een nieuw contractual overeenkomst of een nieuwe baan, het is ja. In de tweede huis, er is heel veel problemen concerning het stier en een maag. En mensen krijgen inzicht van de werking of een stier en een maag moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Nou, however, dus komt op, ik ken familielid of ik ken dat een bank financial institution recognize wat de stier en de maag heeft gedaan. Hoeveel geld ze hebben opgelikt en mensen nou recognize wat een stier en een maag hebben gedaan. Oké. Dus dit is goed omdat de geld komt terug als jullie had problematische situatie waar geld was gemissen van een rekening, dat soort van ding. Nou,
Tweeling in je huis, je hebt moeilijkheid met je relatie, moeilijkheid met je zus, moeilijkheid met je vrouw, moeilijkheid met je moeder. Oké, problematische situatie en heel veel moeilijkheid met een steerpersoon kom op je bord. Je moet some sort of oplossing met deze persoon. En sommige van jullie maar wil je excuses aangeboden. Sommige van jullie tweeling wil je excuses aangeboden aan een standboard person, omdat je recognize dat deze person, iets wat deze person heeft creëerd of zegt, is niet waar. Oké, dus je wil your excuses aangeboden aan deze person. Verdriet beoordelen aan some sort of a contractual overeenkomst dat hebben mee te maken. Een groot beoordelen over some sort of a contract dat aanwezig en een crave. Problematische situatie thuis met some sort of a contractual overeenkomst die recognize wat een crave heeft gedaan. Verdriet voor een crave als je bent in een relatie met een crave. Een crave contract wordt beëindigd omdat mensen recognize dat deze crave is niet wie zij of hij zegt dat. En wat een crave, some sort of a contract dat een crave heeft gecreëerd, was niet gebaseerd op feiten. Heel veel van jullie gaan recognize dat als je schoonmoeder is een Leo. Je schoonmoeder is zeer mentally disturbed. En ik zie dat je komt achter dat je schoonmoeder heeft heel veel financial problemen. Dus als je schoonmoeder is een Leo, je komt achter iets over deze persoon en de financial problemen dat deze persoon heeft gedragen. Dan we zien de energie van problematische situatie concerning je partner. En het is een situatie waar sommige van jullie dat is getrouwd met een buitenlandse persoon is nou in problemen gekomen met heel veel geld. En dit is een maak of een crave. Dus heel veel van jullie tweeling dat is in aanraking gekomen met de buitenlandse family. Dat is een crave of een maak. Deze mensen zijn in heel veel problemen. En sommige van jullie dat is getrouwd met een crave. Je gaat recognize dat je vrouw had een affaire met een maak. En heb je opgelikt heel veel geld. Het is een zeer deceptive situatie, maar aan de andere kant voor de rest van jullie dat is niet in een relatie met een buitenlandse persoon, dat is een maak of een crave. Het is goed omdat een nieuw huis, sommige van jullie krijgen een nieuw huis. Een nieuw contractual overeenkomst wordt gecreëerd, dus mensen dat het gevraagd over zijn contract wordt verlengen, ja, dus dit is positief. Je krijgt een nieuw offer voor een nieuw contract voor werk of voor huis of een nieuw contract dat jullie hadden gehoopt voor. De geheim van een weeskalvrouw is nou uit. Mensen recognize dat een weeskalvrouw sprak de waarheid niet. Een weeskalvrouw had some sort of een korte termijn contract overeenkomst had opgesteld. Mensen recognize dat deze weeskalvrouw is nou onder some sort of een groot onderzoek. Omdat deze weeskalvrouw samen met de scorpion, zijn geheim is nou boven water gekomen. En mensen krijgen inzicht van een weeskalvrouw en wat een weeskalvrouw had samen met de scorpion gedaan. Oké. Heel veel van jullie krijgen hulp omdat een steermaker of standboard person, een maakvrouw is in heel veel problemen en een maakvrouw moet sommige van jullie even gaan terugbetalen. Ik ken een maakvrouw of een maakman. Maar een standboard person, een oude standboard person gaat jullie tweeling helpen uit some sort of a financial problemen of some sort of a problemen uit te komen. Jullie tweeling vrouw gaat nou recognize dat een weeskal en een scorpion is gepakt. Omdat is zo, it says, een weeskal en een scorpion gaf jullie maakvrouw some sort of a contractual overeenkomst en die recognize dat het klopt niet en jullie waren niet de juiste persoon. Mensen gaan recognize hoe heel veel geld dat moet naar iemand anders is gegaan, is teruggekomen bij een tweeling, een maakvrouw. Een maakvrouw is in heel veel problemen en wanneer dit is je adviseur of wat is gebeurd, ik heb een verschil voor iedereen. Maar een maag buitenlandse vrouw is nou gepakt voor voor heel veel verraden met geld. Oké.
And this is nou gepakt. Mensen nou recognize wat een crave heeft gedaan. It's so it says Julie Tweeling is in some sort of a collaboration of work met a crave op de workfloor. A crave of iets gedaan. A crave van zijn moeder, dat is een Leo, is nou in heel veel financieel problemen. Voor sommige van Julie Tweeling, dit is je vrouw en haar moeder. Want daar zie je dat jullie mannen dat is getrouwd met een buitenlandse crave en zijn moeder is een boodschatter, hebben heel veel geld opgeleid. Oké, en dit heeft iets mee te maken met corporation, overheid, institution. Gaat nou recognize dat je vrouw dat is een crave en zijn moeder dat is een Leo, have mastermind some sort of a plan en have heel veel geld gekregen on the falseheid door some sort of a documentatie of informatie te falsify. En nou, het komt op. Er is een groot onderzoek over een tweeling maakvrouw. Een buitenlandse vrouw. Documentatie en informatie is nou gekregen waar ze recognize dat een buitenlandse vrouw heeft data en informatie van een huis. En hoe deze person heeft deze data en informatie die krijgt en krijgt inzicht en recognize wie hebben deze informatie. Dus in de huis van Waterman, some sort of a conflict that jullie tweeling hadden met overheid institution comes to the end omdat de mensen nou recognize dat een maakvrouw manipuleert some sort of a situatie om heel veel geld bij te komen. En die krijgen inzicht en recognize the dishonesty. Heel veel zorgen, heel veel zorgen, heel veel verdriet en zorgen en verdriet. Thuis is niet deze maand voor heel veel van jullie maken mensen dat is samenleven of getrouwd. Heel veel issues en problemen surrounding a house. En heel veel geld dat moeten hebben doorbetaald of uitbetaald waar de geld is naar gegaan. Oké? Heel veel zorgen. En ik zie dat mensen recognize dat een maakvrouw, een buitenlandse maakvrouw, heeft heel veel geld gekregen door falsified documentatie. Ik ken deze person work in a bank of financial institution en hebben heel veel geld. En jullie tweeling krijgt het geld terug omdat die recognize dat deze buitenlandse vrouw hebben samengewerkt. En zo is het een international corporation nou recognize waar heel veel geld is gegaan. En dat een buitenlandse vrouw heeft iets mee te maken met corruptie van heel veel geld. En dit komt op. Communicatie en problematische situatie met je boss, supervisor of zo komt tot een eind. Omdat nou mensen krijgen inzicht en recognize some sort of a fraud of foul play. Zorgen, heel veel zorgen omdat een jong maag, misschien dit is je kind, een jong stiermaker, stembok person, heeft creëer heel veel problemen. En deze jong person is nou in heel veel problemen. Dus heel veel van jullie tweeling is was gebruikt om chaos te creëren voor iemand anders. En nou, the chaos that was creëerd, nou mensen krijgen inzicht. Wie zat daarachter en de mensen dat hebben gecreëerd dus chaos. Dus goede nieuws is dat geld dat jullie hebben vermist of zo, mensen komen achter dat je schoonmoeder, dat is een Leo, is in heel veel problemen. Sommige van jullie, als je moeder is een Leo, je moet deze persoon financieel gaan helpen. Mensen krijgen heel veel inzicht en de geheim, als je bent connected met een scorpion en een weeskal kunnen some sort of a contract aan jullie tweeling uitgegeven. Dat was niet gebaseerd op feiten. De mensen zitten documentatie en informatie te kijken. Dus vrienden en kennis is en some sort of a pleasure wat jullie doet. Geef je heel veel geld hier uit aan. Dan we bekijken de situatie en mensen recognize dat een stier noemt heel veel geld dat een steenbok moet hebben gekregen. Een stier. Wie is deze stier en hoe deze stier
kom om zoveel geld, wordt uitgezocht en die recognized dat deze stier neemt some sort of a contractual overeenkomst dat was voor, want this is een zaak van een steenbok of een zaak. Zo, en manipuleer een situatie en krijg heel veel geld. Moeilijkheid, heel veel moeilijkheid voor een stier. Als jullie tweeling, je moeder is een stier, je moeder is nou in heel veel financieel problemen. Documentatie, informatie leveren op, heel veel informatie over je moeder. En hoe je moeder is met zoveel geld bijgekomen. Oké? Moeilijkheid voor je en verdriet voor je maakpersoon. Een maakpersoon en een stier. Dus deze mensen bring kind of chaos in je leven. And some sort of a contractual overeenkomst that was creëerd waar een weeskal en een scorpion is daar uncovered. Mensen recognize it's dat was niet goed over deze contractual overeenkomst. Langzame winterreis. En zo is het sommige van jullie wachten jaarlang in, jaarlang out voor een huis, voor een nieuw contractual overeenkomst voor een huis. Ja, het gebeurt in oktober. Sacred Screen nummer 47. Dus is health duality. Waar mensen recognize dat mensen creëren some sort of a duality. Dingen, dat is twee, dubbel van dingen. En mensen komen achter. A bank financial institution komt daar achter. Dat daar een stier of een maak in een bank financial institution manipuleert some sort of a bankrekening. Stuck in de maand. Heel veel van jullie had problematische situatie met een waterman. 24 is 6. Dus dit kan een ex-relatie. Some sort of a contractual overeenkomst waar mensen recognize some sort of a double contractual overeenkomst that was creëerd. Verdriet. En de verdriet is met watermensen. Verdriet. Tweeling dat is in een relatie met een kreef. Mensen in authority recognize dat deze kreef en zijn familiepapier is niet goed. Mensen recognize dat deze kreef en zijn moeder dat is een leeuw. Masculine situatie. Neem documentatie en formuleer some sort of a plan. Neem heel veel geld. Dat was niet van ze. Heel veel van jullie tweeling is nou verdriet over wat ik kreeg en zijn familie hebben je ingebracht. Geheim van een weeskal en een scorpion is nou out. Verdriet voor deze mensen. Deze mensen is onder some soort van grote onderzoek. Jullie tweeling wil jezelf scheiden nemen van een weeskal en een scorpion. Omdat mensen recognize wat een weeskal en een scorpion hebben gedaan. Heel veel anger, verdriet, ruzie met de vismensen en met de maakmensen. Dat krijgen jullie, vismensen en maakmensen, creëert some sort of a problem. Misschien is je kinderen en dat soort of ding. Heel veel anger, boosheid. Omdat nou jullie tweeling recognize dat een maag en een maag. Je hebt echt karma met een maag, een buitenlanders maag dat manipuleert een situatie voor jou. Heel veel problematieke situatie, oké? Een 9 is dat je beëindigt en je eind some sort of a relatie met een kreef, een scorpion, een maag. Een weeskal en een scorpion is nou in heel veel problemen en mensen krijgen inzicht wat is gebeurd. Dus gefaciliteerd, heel veel van jullie gaat verhuizen, je huis krijgen, je huis wordt verkocht. Beoordelen over je huwelijks, je relatie. En dat is best wel moeilijk. Geluk in de huis of je geluk, je krijgt geld terug. Misschien sommige van jullie, je moeder gaat zorgen daarvoor of je oude steermaker of stembokperson gaat je de juiste weg op leiden. Moeilijkheid voor tweelingvrouwen. Tweelingvrouwen hebben moeilijkheid als je moeder is een stier. Moeilijkheid omdat corporation institution krijgt inzicht en recognize. Communicatie, documentatie is gewoon gedobbeld. Dus sommige van jullie tweeling is nou in heel veel problemen. Namaste, tot de volgende keer.